Hallo lieve mensen en voor de laatste keer dit jaar welkom in mijn tuin. Ja, het einde van het tuinseizoen komt er nu echt aan en daarmee kruip ik ook een paar maanden in mijn winterslaap. Maar ik sluit wel af met een knaller. We gaan een bloembollen lasagne maken. Een watte, hoor ik je luid op denken? Een bloembollen lasagne. Je komt het allemaal te weten. Hier gaan we. Het principe van een bloembollenlasagne is simpel. Je gaat door middel van laagjes ga je er dus voor zorgen dat je maanden na elkaar een lange bloei hebt. En dat doe je dus door bijvoorbeeld eerst tulpen te planten, daarna narcissen erbovenop en vervolgens af te sluiten met muscari of kleine narcisjes of krokusjes, sneeuwklokjes, maakt niet uit. En dat is dus het laagjesysteem. Je gaat echt zoals een lasagne bloembollen gaan planten in een pot. En ik ga je precies tonen hoe ik dat doe. Ik plant nu de bloembollen in een terracotta-pot. Dit is een uit onze collectie. Kijk zeker eens op angelo.be als je hem ook wil. Ze zijn super mooi. We hebben ze met heel veel verschillende versieringen en zo. Ze zijn vorstbestendig, ook niet onbelangrijk. Maar je kunt natuurlijk ook gewoon in een zinken teil of zo planten. Dat ziet er heel erg mooi uit. Zorg er dan wel voor dat er een gat zit onderin. Want dat is net zoals bij potten zeer belangrijk. Als het water blijft stilstaan, dan krijg je rotte bollen. En het is belangrijk om minimaal een diepte te hebben van 25 tot 30 centimeter. Ah ja, want we moeten laagjes kunnen maken natuurlijk. En de bloembollen die ik ga gebruiken, dat zijn tulpen. Ik ga eerst een laag met tulpen, de onderste laag, doen. Daarna narcissen. En vervolgens werk ik af met muscari. We hebben nog hele mooie soorten in de webshop. Kijk daar zeker eens. Het zijn de laatste. En je kunt ze nog planten tot eind december. Dus je hebt eigenlijk nog wel wat tijd. Voor ik de pot ga vullen met potgrond, leg ik altijd eerst een gebroken potscherf over het gat. Die moet niet alles bedekken, want we willen natuurlijk dat het water weg kan. Maar die heeft zo een boogje, een curving eigenlijk. En daardoor kan het water nog mooi weg. Dus ik leg dat over het gat, zodat de potgrond niet altijd wegspoelt. En dan kan ik eigenlijk mijn eerste laagje maken. Ik doe dus een dun laagje. Ja, het lijkt echt op een kookshow, maar het is tuinieren effectief. Hè. Dus een dun laagje van aarde. Daarop gaan de tulpen. Wat belangrijk is om te weten, je mag die bollen vrij dicht bij elkaar zetten. En je ziet dat hier ook al een neus uitsteekt, want zo noemen ze dat. Dat is eigenlijk al de plant die wil groeien. Het is al vrij warm geweest en dat gebeurt dus. Dat kan geen kwaad, want ze zitten vrij diep onder de grond. Het wordt nu alsmaar kouder, dus in principe gaan die bollen even in rust gaan en maakt dat klein topje niet zoveel uit. Dus gewoon mooi naast elkaar zetten en dan ga ik er weer een laagje overheen doen. Vandaar de lasagne dus. Hè. En dan natuurlijk de narcissen. Die mag je ook weer naast elkaar zetten. En dat maakt eigenlijk niet zoveel uit, want veel mensen vragen dan, ja, maar komen die tulpen daar dan wel onderuit? Een bol vindt altijd zijn weg naar boven. Dat is echt zo. Dus je mag die er gewoon bovenop doen. En dan weer een laagje aarde, want we gaan afwerken met onze muscari.
En de laatste natuurlijk. Dit zijn muscari of druifjes, blauwe druifjes vaak. Dat zijn kleine bolletjes en die moeten dus bovenaan komen te liggen. Die mag je ook weer verspreiden over de hele oppervlakte. En ik ga daar weer een laagje aarde over doen. Maar daar stopt het natuurlijk niet. Ik ga mijn geheim trucje toepassen. Ik ga nog viooltjes erbovenop doen. Die viooltjes zijn echt fantastisch, want waarom zou je een hele winter op een lege pot kijken en maar wachten tot voorjaar, tot die bloembollen boven komen? Viooltjes die bloeien de hele winter door, als je regelmatig de uitgebloeide bloemen wegneemt tenminste. En ze zien er gewoon super cute uit. Ik vind dat een hele mooie combinatie. Nu, ik heb heel wat viooltjes die spontaan zijn uitgezaaid in de tuin, want ik zet heel mijn tuin elk jaar vol met viooltjes. En dat zijn dan de voordelen. En dus die kan ik gewoon uit de grond halen hier ergens in de tuin en hier gewoon planten. Super makkelijk. En dan heb ik eigenlijk een pot vol met viooltjes, maar onderin zit dus die bloembollen lasagne. Ik ga nog wat afwerken met een klein beetje schors, gebroken houtdeeltjes. Dat mag ook gewoon afval uit de tuin zijn dat je fijn snippert, maar dat de bodem wel bedekt is. En natuurlijk afsluiten met een beetje water geven, want dat is ook niet onbelangrijk, hè. En ik doe het voornamelijk voor de viooltjes in dit geval, omdat die hebben worteltjes al en die moeten kunnen water opnemen. Nu, het is belangrijk als je ze buiten zet, dat ze dus ook nog water krijgen. Want in de winter, het kan nat zijn, hè. Zolang het heel vaak regent, geef je beter geen extra water. Maar in de winter kan het ook nog vrij vaak droog zijn. Koud, maar droog. En dan is het ook belangrijk om water te geven. Maar meestal laat ik dat eigenlijk over aan moeder natuur. Kunnen bloembollen in een pot wel tegen de kou die de komende winter aankomt? Jazeker. Het is zelfs zo dat bloembollen een koude periode nodig hebben om te kunnen bloeien in het voorjaar. Het is vaak zo dat eigenlijk de pot het grootste probleem is. Kies daarom, zeker als je voor terracotta gaat, voor heel stevige exemplaren. Nogmaals, we hebben zeer mooie in de webshop angelo.be. Ook onze bloembollen zijn er nog. Het zijn de laatste, dus ga er zeker heen. Maar het kan dus prima gewoon ergens neerzetten en al een beetje genieten van de viooltjes. De rest komt in het voorjaar. Zo, dat was hem al. Ik hoop dat je ervan genoten hebt en dat je samen met mij meedoet om zo'n bloembollen lasagne te maken. Het is echt fantastisch. En ik zou zeggen tot volgende week, maar ja, die komt er niet, hè, want het is de laatste video van dit seizoen. Ik heb er heel erg van genoten om al mijn tips te kunnen delen met jullie. En ik hoop echt dat je ervan genoten hebt, want je hebt echt met duizenden meegekeken en dat is echt fantastisch. Wil je ondertussen tijdens mijn winterslaap wat meer weten over onze zaden, onze bloembollen, onze boeken en tuintools? Ga dan zeker naar angelo.be. En dan wens ik je een hele fijne winter toe. Probeer er toch het beste van te maken. En dan zien we elkaar terug volgend jaar. Sowieso. Bye bye.